belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het College Financieel Toezicht maakt zich zorgen over de extra personeelskosten die Curaçao heeft gehad in 2021. Dat schrijft voorzitter Ramon Grades in een brief aan minister van Financiën Javier Silvania. In 2021 heeft Curaçao 10 miljoen gulden extra aan overtime besteed. Dat betekent dat mensen extra moesten werken en daarvoor betaald hebben gekregen. Het hele streven sinds 2020 van de Nederlandse overheid in samenwerking met Curaçao is juist om de extra personeelskosten te verlagen, zo stelt Grades. Curaçao heeft in de tweede helft van 2021 meer achterstallige betalingen binnengehaald dan was begroot. En dat is goed nieuws, zegt de voorzitter van het College Financieel Toezicht, Ramon Grades. Toch stelt hij in een brief aan minister van Financiën dat er sprake is van een toename van het tekort. Er is momenteel sprake van een tekort van 342 miljoen gulden op de begroting van 2021. Er was echter ruimte gegeven tot bijna een half miljard. Voor de rest heeft Curaçao in 2021 414 miljoen gulden geleend van Nederland. 170 miljoen is voor de afwikkeling van de Girobank. 244 miljoen gulden is van de zogenaamde coronaleningen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar meia hora põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Er moet nu echt een eind komen aan het illegaal dumpen van afval. Dat zegt minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper. Er moet onder meer gedacht worden aan het aanpakken van de overtreders. Bijvoorbeeld auto's die in beslag worden genomen van mensen die illegaal afval dumpen. Er is inmiddels een team opgericht die zich buigt over het probleem van illegaal afval dumpen. En die staat onder leiding van Cheyenne González, politieagent. Dat heeft Cooper tegen de Extra gezegd. Er rijden de komende tijd 's avonds geen bussen meer van ABC Busbedrijf richting Cerro Papaya. Dat betekent dat bewoners van Cerro Fortuna niet meer van en naar hun wijk 's avonds kunnen. De laatste bus vertrekt vanuit Punda om 6:15. Dat heeft de ABC Busbedrijf bekendgemaakt. Het is een gevolg van het toegenomen vandalisme. Vaak worden bussen 's avonds aangevallen door jongeren en dat zorgt voor gevaarlijke situaties voor zowel de buschauffeur als de passagiers. De situatie in Oekraïne, naar aanleiding van de militaire inval door Rusland, wordt ook op Curaçao goed in de gaten gehouden. Minister-president Kilma Pikpisa zegt vandaag in de Extra dat er geen reden is tot paniek, maar dat de ontwikkelingen goed in de gaten worden gehouden en dat gekeken wordt of er eventuele gevolgen zijn voor Curaçao als gevolg van de oorlog in Oekraïne. Er wordt druk gezocht naar een nieuwe bondscoach voor de Curaçaose voetbalselectie. Daarvoor zijn op dit moment tussen de 3 en de 6 kandidaten. Dat zegt de vicepresident van de FFK Stanley Coffey in de Extra vandaag. Onder de kandidaten is onder meer Remco Bicintini, voormalig technisch directeur van de Curaçaose selectie. Maar er zijn meer mensen en de komende tijd zal duidelijk worden naar wie de voorkeur uitgaat voor deze belangrijke functie. Afgelopen zaterdagavond vond er een groot gospelconcert plaats op het Brionplein. Dat was georganiseerd door Julius Coco. Er kwamen veel mensen op af. De naam van het gospelconcert is Banjama Dios Danki pa Curaçao. Laten we God danken voor Curaçao. Zoals gezegd trok het veel belangstellenden en was er sprake van een zeer positieve sfeer. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.